fijn dat je kijkt naar de Zomertourquiz van Omroep Zeeland. Vandaag vanuit Middelburg. We staan bij het Stadhuis op de Markt. En naast mij staat Finn. En Finn, waar kom jij vandaan? Ik kom hier vandaan uit Middelburg. En hoe oud ben je? Ik ben nu 13 jaar. 13 jaar. Ja. En wat doe je vandaag hier in Middelburg? Ik ben met mijn nichtje in de stad en we gaan een beetje winkeltjes kijken. Heb je al iets gekocht? Nee, nog niet. Nee? Zoek je iets speciaals? Nee. Of is het zomaar voor Ja, een dagje beetje voor weg? de lol. Ja. Waar zit je op school? Ook in Middelburg? Ja, ik zit nu op de terrein en ik ga naar de Nealenia. Je gaat naar de brugklas? Ja. Dat is heel spannend. Ja. En heb je al je boeken en een nieuwe schooltas nee. en zo? We hebben nog helemaal niks. Nog helemaal niks? Nee. En gaan er nog een paar vrienden van je oude school mee naar de Nou, brugklas? ze gaan wel naar mijn nieuwe school, maar niet naar mijn eigen klas. Dus zit je daar helemaal in je eentje? Ja, maar ik ken er al wel een paar mensen. Al gelukkig, Ja. toch? Ja. En je hebt vast wel eens memory spel gedaan. Ja. Ben je er een beetje goed in? Ja hoor. Ja? Ja. Je krijgt zo meteen van mij 20 seconden. Mhm. Dus dan moet je echt goed concentreren op de plaatjes. Daarna dekken we ze weer terug af. En dan is het aan jou om in 6 minuten die plaatjes goed bij elkaar te vinden. Ja. Doe je het niet goed, dan gaan er 5 punten af. Ja. Heb je het wel goed, dan krijg je 10 punten erbij. En dan krijg je ook een vraag over Zeeland. Oh, oké. En die kan jou 40 punten opleveren. Dus dat Oeh. telt pas lekker op. Ja. Weet je veel over Zeeland? Ja hoor. Ja? Ja. We gaan het zien. Ja. Zenuwen? Ja, een beetje. Beetje. Maar dat maakt niet Even uit. rustig ademhalen. Want dan gaat je tijd nu in. Dus Ja. concentreer je. Nou, dan zie je kanon. Je ziet letters. De mosselpannen staat voor een culinaire vraag. De Zeeuwse kust. Dansende mensen. Michiel de Ruiter. Het kanon staat voor geschiedenis. Dame op het water. Oké. Ja, ik ga je niet afleiden. Je mag zelf kiezen of je er eentje omdraait of meteen 2. 1 en 10. 1 en 10. Een vraag over geschiedenis. Ja. Wat was de belangrijkste economische activiteit in de 17e eeuw in Zeeland? Was dat A, de landbouw, of B, de visserij, of C, de handel? Ik ga voor A. Jij gaat voor A, de Ja. landbouw. Heel vast beraden. En dat levert jou 40 punten op, Finn. Heel goed. We gaan weer plaatjes draaien. 5 en 6. 5 en 6. 2 keer de Zeeuwse kust, inderdaad. Weer 10 punten Ja. erbij. Goed zo. Wat is het meest voorkomende type bodem in Zeeland? Denk terug aan school. Is Ja. dat A, een zandbodem? Of B, de Zeeuwse klei? Of C, een veenbodem? Ik ga weer voor A. Je gaat weer voor A, zand? Nee, het is natuurlijk toch die Zeeuwse klei, hè? Ja. Maar goed, Finn, we gaan snel weer verder bordjes draaien. Dan blijft het er nog een beetje in zitten. 7 en 9. 7 en 9. 2 keer de mosselpan, goed zo. Een culinaire vraag voor jou. Wat is een typisch Zeeuwse lekkernij? Is dat een worstenbroodje? Of is dat toch die paptaart? Of is het een roze koek? Niet kijken wat je zelf het lekkerst vindt, Nee. maar wat er in B. Zeeland. B, de paptaart. En dat is heel goed, Yes. want die komt uit Groene. En dat worstenbroodje, dat is uit Brabant. Ja, dat weet ik. Welke wil je draaien? 8 en 18. 8 en 18? Oh nee, ja. Nee, waar staat die Zeeuwse vlag? Volgens mij bij 3 en 8. 3 en 8? Nee. Dat is Oh, de maar- wereldbol. Maar dan weet ik wel een andere. 3 en 13. 3 en 13? Ja, Ja. een aardrijkskundevraag. Oh. Oh. Aan welk water ligt Zeeland? Ligt Zeeland aan de Rijn? Of ligt Zeeland aan de Donau? Of aan de Noordzee? C, de Noordzee. Ja, heel vastberaden. Ja. Heel goed. 40 Yes. punten erbij. Dat wordt een monsterscore. 16 16 en 18. en 18. Zijn dat die dansende mensen? Nee, Oh, dat is nee. Michiel de Ruiter. Oh ja, shit, dat had ik net. Ja. Oh. 11 11. De en Zeeuwse 8. vlag. En 8. Die hadden we daarnet Ja. inderdaad, ja.
In welke gemeente werd de eerste kerncentrale van Nederland gebouwd? Is dat Goes? Of is dat Borselen? Of is dat Middelburg? B, Borselen. B, Borselen, ja. Yes. Weer 40 punten erbij, Finn. Dan gaan we eens even kijken. 15. 15. Dame. En 14. 14. Zitten ze naast Nee. elkaar? Nee. 12. 12. En 16 was het volgens mij. 16. Ja. Ja, goed zo. Weer 10 punten erbij. In welk jaar is Delta Park Neeltje Jans geopend? Oh nee. Is dat in 1980? Of was dat in 1989? Of was het in 1986? Ik ga denk ik voor B. Je gaat gewoon een gok wagen? Ja, ik ga... Je moet wat zeggen, hè? Ja. Het was in 1986. God. Toen was je er nog helemaal niet, hè? Dus nee. 4. 4. Kijk even wat dat is. Dat is Michiel En 18. de Ruiter. Oh ja, die hadden we al gezien, hè? 10 punten erbij. Oeh, plus... Welk schilderachtig dorp in Zeeland trekt veel toeristen? Is dat Urk? Of is dat Bergen op Zoom? Of is dat Kolijnsplaat? Een dorp in Zeeland. C. C? Ja. En waarom denk je C? Ik gokte. Omdat de rest niet in Zeeland ligt, hè? Nee. Maar het levert wel punten op voor jou. Ja. 2. 2. En 17. 17. Oh nee. Oh wacht. Oh, ja, maar nee. dan 15. En 17. En 17. En die is natuurlijk goed. Welk bekend festival wordt elk jaar in september gehouden? Is dat Film by the Sea? Nee. Of Concert at Sea? Of Dance Tour Goes in Denk- september? C. C? Nee, het is Oh. Film by the Sea. Dat is Oh. altijd in september. Oh ja. Oh ja, weet je wel, met die rode loper? Ja, dat Ja. was ik even vergeten. Maar ja. Nou, we gaan nog even naar de bordjes. Nou, Ja, dat kan niet misgaan, hè? ja. 12 en 14. Zo. 2 en jee, 14, maar dat is 42. goed. Je krijgt nog... Oh nee, we hebben geen tijd meer voor de laatste vraag. De tijd is op, maar je hebt het wel heel goed gedaan. Ja. Je hebt 265 punten, Finn. Ja, En is dat omdat goed? je nog vakantie hebt, krijg jij van mij een prachtige handdoek van Omroep Zeeland. Kun je meenemen naar het strand. Dank jullie wel. Heel veel plezier. Die ga ik gebruiken in Spanje. In Spanje, Ja. je gaat nog weg. Ja. Dit was de zomertourquiz van Omroep Zeeland. Graag tot een volgende keer. En Finn, wanneer is het de brugklas? September? Ik weet niet. Je weet het niet. Eerst nog maar eens Ik heb lekker nu vakantie. vakantie, Hè? ja. Ja. Groot gelijk. Hey, maar je hebt het heel goed gedaan.